Hey guys, welcome back to a new video. Here I'm playing at the Powerplant in Antwerp, Belgium. And the gun I'm using is Mp7, not Tokimori Jack, it's VFC with F2. And this one stops shooting when the mag is empty. Nice feature, loving this gun, super accurate. I can move around corners easily, but yeah, hope you guys enjoy. I'll see you guys in the next. Die van naar omhoog. Dat is goed. Ja, in de rug. Ja, ik zit toch hier toch niet? Dat is wel daar zien. Ja, doe het! Ja, die heeft het goed. Ja, die zijn boven. Enemy. Joppa. Hit! Hey, kom op man! Elia! Ja, doe het! Nee. Hey, kom maar man! Kijk. Ja, dat man. Pas op, buk. Lekker. Ja.
Yup, lekker. Ja. Beetje oppeppen. Hier is niks. Ja. En we kunnen voort. Wie staat er hier ook even zien? Voilà, kom op again, dus hoe dat gaat. Sneaky peeky. Wow, wow. Hey, nog man. Ja, je ga hier juist hier zitten. Achter die witte ton, hè. Ja, nog één. Hit, mooi. Pas op rechts, hè. Ja, pas op, hè. Ja. Ja. Ik ga rond. Ja, boven is dood. Boven dood. Zo. Nee. Hey, achter de hoek. Hey, kom op! Hey! Yo, door die split, ja! Ja! Hey, kom op man! Hey! Ja, hey, dat is hier echt grellig. Lekker. Ja, lekker, dank u. Lekker niet, hè? Ja, voetje, lekker, dank u. Oké, lekker. Wow! 100 points. Ja.
Ja, doe even, volg je. Doe je ja? Ja, ik zie hem. Hé, kom op man! 500 keer! Rechtsboven. Daartussen. Jo. En niet tegen mij. Heb je niet geraakt of zo? Nee, ga mij juist niet geraakt. Ik heb ze niet geraakt. Hey, ik ga dat allemaal online zwieren. Kijk. Maar niet tegen mij. Nee, ik heb je ook geraakt. Niet tegen mij. Ik ga blijven schieten, dat is normaal dat je reactie krijgt. Nee. Jij schoot er los naast. Ik heb niet gedaan, ik heb blijven schieten. Nee, ik schoot achter u. Hé, je kan doorlopen, vriend. Hé, wie gaat er? Kijk. Deur. Mag ik hem pakken? Ja.